En dan is het straks klaar, die zondag bijvoorbeeld. Wat ga ik die zondag doen? Wat ga ik nou die zondag doen? Ik heb geen idee. Nee, ik heb geen idee. Eén groot zwart gat. In Road to Rotterdam volgen we de 4 presentatoren en de organisatie op weg naar de liveshows in mei. In deze aflevering beleven we met Edcilia, Jan, Chantal en Nicky de laatste momenten vlak voor de eerste halve finale. En ik weet nog, toen keek ik Chantal stond zo net erachter in de verte en die deed zo. Zien we hoe ze voor het eerst met elkaar het podium opstappen. En kijken we mee tijdens de repetitie van de puntentelling. Oh my god! Op de dag dat ik opsta van de eerste liveshow ga ik even checken hoe het met je lijf is. Het is ook wel een beetje leeftijd geworden of zo, maar heb ik ergens pijn? Hoe heb ik gelegen? Wat ik zeg, ben je opeens verkouden? Hoe is je stem? Ik denk het eerste als je wakker wordt is de vraag, heb ik lekker geslapen? Ben ik fit? Want het wordt een hele lange avond en wij hebben dit nog nooit meegemaakt. En ja, hoe je daar dan naartoe leeft, dat weet ik niet. Ik denk dat ik niet meer cappuccino of minder cappuccino neem dan normaal. Gewoon normaal ontbijten. Misschien dat je 2 of 3 keer naar de wc moet, dat weet ik niet. Het begint bij mij met een lekker ontbijtje hoor. Ik bedoel, ik wil nog niks, gewoon een ontbijtje. En mijn haar moet goed zitten. Het begint sowieso, tanden poetsen, frisse mond en dan praten we verder. Als ik wakker word, denk ik leef nog. Dat is een plus. En het tweede wat ik denk is, ik leef nog. Het is een plus. Ik weet het niet. Ik denk wel dat ik een beetje zenuwachtig ga zijn. Ja. Ik denk ook echt dat ik heel erg, ja weet ik veel, snoep, chips. Ik ben een emotieeter. Ga je ontbijten? Wel ontbijten? Oh ja, heel veel. Heel veel ontbijten, ja. Ja hoor, eten gaat er bij mij altijd in. Maakt niet uit hoe nerveus ik ben of zo. Misschien dan juist verschrikkelijk. Oh, je wil niet weten hoe ik zin heb in patat en allemaal slechte dingen. Maar goed, we gaan het nog heel erg netjes houden en gezond eten. Oh ja, zo'n dag ziet er eigenlijk voor mij heel normaal uit. Het moet voor mij zo normaal mogelijk gaan. Juist niet geen rare dingen. Het is niet zo dat ik dan geen ruimte heb voor bijvoorbeeld als de andere 3 nerveus worden of 1 van hen of zo. Dan heb ik zeker wel juist ook veel zin om diegene mee in die rust te nemen. En ik weet nu al wat ik bij Nicky moet doen. Vorig jaar met Europe Shine the Light, toen moest ik mijn eerste online update doen. En toen stond ik daar ook en toen keek ik zo en dan staat daar de regisseur en die gaat dan. En dan gaat het lampje aan en denk je. Rustig. En ik weet nog, toen keek ik Chantal stond zo net erachter in de verte en die deed zo. Hou je kalm. Ja, en toen ging het heel goed. Dus ik denk dat ik heel veel naar Chantal ga kijken. Ze van, Chantal, maar rustig. Kan niet meer aan. Doe het. Ja. Is goed, nou dan gaan we dat doen. Whatever it helps, ja. Het meest spannende moment vind ik als ik echt op moet. Het is 2 minuten dat je in je oor hoort, oké, nog 1 minuut. En dan, dan denk je nog zoveel seconden en dan, dat hoor je dan niet aftel in je oor. Want dan hoef je maar net dat je stembanden overslaan of dat je jeuk ergens hebt waar je geen jeuk wil hebben. Dat is echt het moment dat je denkt, nu gaan we ervoor. We're live. En het ding is, we're live. Het kan niet opnieuw, het is gewoon wat het is. Dus dat is heel eng. Jongens, waar beginnen we aan? Waarom doe ik dit? Ik heb ook even op het podium gestaan en dat was toch wel schrikken. Positief schrikken, dat je denkt van, mijn hemel, waar ben ik in beland? Fantastisch. It's huge. Ja. En kleurrijk. En daar word ik heel vrolijk van. Ja. Er hangen een paar lampjes aan het plafond, een stuk of 8000. Dus, Zo heb ik het thuis ook. Ja, dus ik moet even kijken of ik nog een peertje moet vervangen. Maar het is echt zo indrukwekkend. Ja, een beetje zoals de stewardess even alles kijken. Waar ligt dat, waar zit dat, op, af. Zijn er hindernissen, zijn er trapjes, zijn er kabels gespannen. Waar is de autocue, waar zijn de camera's. Heel even alles scannen. Dan moet iedereen ook heel even met rust laten.
Ah, dus ja. Yo, dus Oké. Is genoteerd. helder, yo. Ik was zo bang dat ik een ledje kapot stak. Stel je voor. Ik moet zeggen dat ik heb de afgelopen 10 jaar heb ik mee mogen lopen bij alle songfestivals. En dit is toch wel het meest indrukwekkende podium wat ik tot nu toe heb gezien. En niet omdat het in Nederland is, maar gewoon omdat het zo is. Nou komt dat natuurlijk ook omdat er minder publiek is, waardoor het podium naar voren komt. Hè, waardoor de artiesten ook veel meer betrokken worden bij het podium. Dus de green room zit echt aan het podium vast, bijna. Dat geeft zo'n intense sfeer dat je kan ze haast aanraken bijna. Ik verwacht niet al te veel gekke spanning. Maar misschien denk ik straks... Nou, ik denk dat ik heel de dag echt rete druk doe. Dat ik echt al mijn kruid aan het verschieten ben. En dan een uur van tevoren, dan kak ik finaal in. En dan is echt, iemand help me. En dan komt het allemaal weer omhoog als je daar backstage staat om te gaan. Ik vraag me ook echt af hoe ik erbij sta bij de finale, de allerlaatste. Ik weet wel die hoek er nog bij. Volgens mij sta ik dat op kruk of zo, maar geen idee. Ja. Ik denk een van de leukste momenten vind ik altijd als het eerste stukje klaar is. Als we ons eerste gedeelte hebben gedaan, dat is goed gegaan. Dan hebben we een soort van, ik noem het altijd een soort van dubbel tennis. Dan hebben we alle ballen overgegooid en dan gaat het allemaal goed. En dan is een eerste stuk, oké. Het hoofdje is eruit. Net zoals dat je bevalt en de baby is er. Yes! It's there! En dat is ook met dit. Yes, it happened. Nou, ik ga mezelf wel dwingen om te genieten. Ik denk als je eenmaal erin zit en het gebeurt allemaal, dan is het zo voorbij. Maar ik wil mezelf wel echt wakker houden dat ik tijdens die show even een soort uit mezelf treed en dan gewoon ga kijken van waar sta ik nou eigenlijk? Van kamer in mijn moeders huis naar kamer in mijn eigen huis naar dit. Nou, dan tussendoor nog wel een paar andere projecten gehad, maar het is nogal een jump. Ik vind het een leuke jump. Ik denk dat het leukste is de puntentelling straks. En Chantal en ik mogen dat doen. En dat is natuurlijk ook het stukje waar je kan en mag improviseren. Dat is toch ruim een uur, waarin al die landen voorbij komen. Je ziet natuurlijk een hele lijst met namen. Nou, soms zijn ze enigszins bekend, maar natuurlijk vaak niet. Dus ja, dan is het altijd een verrassing wie je voor de camera krijgt. En hoe ze dat aanpakken. Soms pakken ze zo'n moment echt voor zichzelf. Hè? Hello Europe! En gaan ze je eerst complimenteren met de show. En dan de ene keer duurt dat 20 seconden, de andere keer een minuut. En daar moeten wij natuurlijk op anticiperen. Dus ja, dat is wel het moment waarop wij mogen laten zien wie we zijn. Ja, er gaat toch iemands leven veranderen. En nu denk je, als je zit te kijken, zeker als je niet zoveel met Songfestival hebt, denk je, dit. Je moet je gewoon verplaatsen in een kandidaat, in een artiest, in een deelnemer van een land die daar al heel lang naartoe leeft. Misschien er doen zoveel deelnemers mee die al vanaf hun kindertijd dromen van het Songfestival. Die staan daar, die mogen eindelijk meedoen. En dat verandert dan. En dan hoop je dat je het allemaal goed zegt. Stel je voor dat je een verkeerde uitslag geeft. Hey, I'm sorry. Ja, dat is ook wel eens op tv gebeurd. Dat kan gebeuren. Nou, wat er gebeurt vandaag is dat ik geen make-up op heb in Road to Rotterdam een keer. Dus Wat zijn we aan het doen vandaag? Vandaag hebben we voting rehearsals. Eigenlijk gaan ze dus de voting doen zoals ze hem gaan zien op televisie. Totaal random. Points go to Ireland. Oh my god! Ik zat toevallig bij Ierland en Ierland kreeg echt tant hoeveel punten op het begin. Dus toen dacht ik, nou, ik ga het helemaal geven. Dus hartje en oh my god, thank you. We hebben niet gewonnen. Dat is jammer. Je moet wel je kop erbij houden. Je moet overal een beetje bij de pinken zijn. Maar dit is wel een stukje waar je niet kan verslappen. Dat merkte wel tijdens de repetities. Veel informatie op je oor, ook voor je. Hier op het scherm staat ook informatie weer hier die je niet allemaal mag delen. Tenminste, het gaat om de goede volgorde hoe je het deelt. Je hebt nog een autocue. En dan moet je ook nog eens
leuk de show leiden. Want je bent toch ook gewoon gastheer en gastvrouw. Dus ik vind dit wel het meest ingewikkelde stukje. En stel nou, een van die twee wordt ziek, dan moet je een backup hebben. En ik ben de backup. Dus ik zit heel de dag mee te kijken en mee te oefenen. En dan te bedenken, nou, dat zou ik dan zo doen. Of dit zou ik dan zo brengen. Dus ik zit gewoon als een soort spons. Ben ik erbij met mijn Britney Spears. Baby, baby. Mijn rol is eigenlijk de momenten dat kan bij de artiesten zijn en ze een vraag stellen hoe ze zich voelen. Op dat moment hangt vanaf welke plek ze staan, eerste, tweede. En dan kan ik ze heel kort eventjes wat vragen. Ja, en hoe er geschakeld wordt met Chantal of met Jan. Dit is wel ons plekje. Het is ook op onze lengte gemaakt, hè? Kijk, je ziet dat we staan echt heel recht en heel fijn aan de desk. En dit stukje is wat smal uitgevallen. Het stukje waar wij allebei onze hand Dus in het midden willen leggen. Af en toe gebeurt er dit zo. En dat is voor kijkers misschien heel raar, maar Het is dan echt niet we zijn anders. getest, we durven het aan. Ja. Vond je dit een leuke video? Geef hem een duimpje omhoog. En wil je niks missen van Eurovision? Abonneer je dan op het YouTube-kanaal van Afrotros. Het is een rap. Ik heb ook wel zin in een rap.